en de bijen. Tomke ziet het in het gasveld bloemkes van Cornelia, want die wil graag een mooi bosje in de vaas op tafel hebben. Tomke wil een bloemke pakken, maar hij schrikt, daar zit een bij. Tomke is heel bang voor bijen. Help, roept de angst. Aast stekt er mee. Romke wil en Wol erbij. bij voert jaaien. Hij roept, watch maar. Wacht maar. Ik kom. Het hondje neemt een grote aanloop en springt bovenop de bloem. Romke, sa verniels de bloem. Kom hier, roept Cornelia. Romke zei, maar ik help Tomke, want hij wil geen stekken ha. Je wil geen stekken gaan, hè? Nee, Nee. dat zie je. Dat is man. Bijen stekken vieren in het zomer. Lid die biscuits maar rest. Bijen Zoek je? sop uit bloemen. Brengen dat waarom naar het Waarom naar het nest. Ja. En ik heb de hunning van Maatje. Ja. Nou, de bijen net. Ah, Ja, echt. Echt, Alleen ja. nog. En de bijen brengen Stoomwol. van Ja. die ene bloemen naar de orentaaf. Zo komt het dat wie Tak komt hier. hier er weer mooie bloemkes gaan. Ja. Maar in hoor gaan ze die middag naar de tuin van Imker Jan. Die had er een heel soort bijen en die weet er alles van. Ja. Dat is Imker Imker Jan. Jan. Ja. Tomke Krijgt. krijgt een imkerpak om. Ha, het lijkt wel wat gek, maar zo kun je bij hem steken. En dat laken Tomke echt. Ja, maar nou kan er net een stutsen worden, hè? Nee. Gaat er een imker pakken hoor. Imker Jan zien bijen wen je in een kost. Maar je een grut laat, hij zei, tjoh, er is wat ze doen. Daarin maait ze een raad. Een raad, ja. Een bijenraad. Het is een bijenraad. Hè? Ja. Ja. In die raad brengen de bijen nectar dat in bloemen zit. Dat wordt hunning, Dat is toch al, hè? Dat wordt hunning, hè? Ja. zei de imker. Proel maar eens, zo zwiert is dit. Dochteromke, roept Tomke. Ik vind bijen dat wel knap om een hunning voor u te maaien en dan neemt er nog een hap uit. Ja. Dat zit hier, hè? Ja. Uit. Dat is wel leuk, hè? Dus de bijen maakt je hunning, hè? Ja. Halen ze nectar uit de bloemkes. En dan brengen ze dus naar een later. En dan haalt die imker het later uit en zit er zomaar hunning in. Ja. Ja. Tot een keer.